verwarrend. En ja, ik begrijp, je kunt ook zeggen, ja, wat is dit nou? Dit is... Geweldig veel bewapening. En hij kan van elk veldje werken waar hij komt. Hij heeft grote wielen, zodat hij ook op ruwe veldjes kan landen. En dat was ook het uitgangspunt bij de Sovjet. In West-Europa, dat dan van tanks zou lukken naar het westen en dat die tanks dan die tanks zouden dan ondersteund worden door deze jagers, terwijl de Sukhoi 27 bijna hetzelfde aanzien maken. Dus nog zwaarder dus aanwezig. Die zouden dan en de MiG-29 is Maar je kunt denken dat zo'n F-16 een soort F-15 een beetje prima donna's waren die mooie vliegvelden nodig hebben waar alles verzorgd moet zijn. Die MiG-29 die waren bedoeld voor het rauwe werk, voor overal te kunnen gaan staan, overal gevuld te kunnen worden met brandstof en bewapening. Dit waren de arbeiders, zeg maar, uit de arbeidersheilstaat vanzelfsprekend van de Russische luchtmacht, MiG-29. Dan komt hij langzaam voorbij, om dadelijk uit die navel te komen. Wordt het kracht opgezet. Dat ding dat niet. Komt er weer, hè? Maximumsnelheid kwam hier voorbij. Tenminste, om niet de geluidsbarrière te passeren. Een tijdje geleden is dat hier in de buurt wel gebeurd. De twee F-16's de geluidsbarrière moeten doorbreken, waardoor er enorme knallen hoorbaar waren. Maar dat was noodzakelijk omdat zij een quick reaction alert, zij moesten snel uitrukken om een vliegtuig dat niet meer communiceerde te onderscheppen. En erop te wijzen dat je wel moet blijven praten. Dat is net een goed humor.